6 wijn rieden juist rond in het skiën. Vlien hier wien dat er nog 15. We vinden het zeer jammer dat die beperkingen allemaal zo erg binnen en dat er een boel dingen aan regeltjes verbonden binnen. Nevens de organisatie had een strengere naleving van de regels te krijgen met recente incidenten. Liekers het drama Vlinier met de monstertruck in Haaksbergen. De veiligheidsregels en de dure verzekeringen die de wijnbouwers nou maar te krijgen hebben, drukken op het enthousiasme om te bouwen. Is dit het begin van het eind van een heel lange traditie in Minnesgeer? Dat hoop ik niet. Ik hoop wel dat we hier nog echt lang van genieten kunnen van de optocht. En dat het dorp nou al ziet, jongens, we moeten al met z'n allen weer ervoor. En toch zien we de regels met elkaar hanteren kunnen. De gemeente liet in een reactie weten dat het probleem net bij de regeljouwing, maar bij de verzekeringen ligt. Maar in Minnesgeer zien ze dat oors. Nou ja, de enthousiasme is er wel, maar ik denk dat er misschien regels komen matten. Om het toch van elkaar te krijgen om de volgende keer weer meer wijn te krijgen.